In het Servische Novi Sad vond afgelopen weekend het WK Sambo voor junioren plaats. Een van de deelnemers was de 19-jarige Niels Koedam. Hij had wel wat meer van het toernooi verwacht. Helaas verloren. Toch niet bereikt wat ik wilde halen, maar wel een hele ervaringrijker. Ik had echt gehoopt hier te kunnen knallen en helaas zat er niet erin. Michael Klaassen was als coach van het Nederlands team mee en is tevreden over het eindresultaat. Over het algemeen is het denk ik goed gegaan. We hebben derde plaats. Dat is voor het Nederlands team al een hele uitzondering. Ze hebben ooit eerder een medaille gehaald, dus hij was de tweede in de geschiedenis van de junioren aspiranten. En hoe is het met de venreizenafvaardiging? Hoe hebben die gepresteerd? Ik denk dat ze het maximaal eruit hebben gehaald op dit moment. Helaas verloren, wel herkansing. Daar laten zien dat ze toch wel tegenaan zitten, dus we blijven verder vechten. Sambo is van origine een Russische vechtsport en lijkt op een combinatie van judo en worstelen. Klaassen legt uit wat de charme van deze vechtsport is. Dynamiek en hardheid denk ik. Er is weinig stop. De scheidsrechter beslist eigenlijk niet de hele partij, dus de jongens moeten het zelf doen. Dus dan krijg je heel veel wisselwerking tussen elkaar. Dus het blijft aan de gang, het is constant vechten. De eerste wedstrijd van Koedam in Novi Sad was tegen een Georgische Samboka. Ja, die jongen was zo sterk, zo ongelooflijk breed. Is ook wereldkampioen geworden. En ja, het ging vrij aardig, maar er zat geen winst in voor mij. Nee, ik kon nooit winnen. Ja, en vertel eens, hoe verliep de partij? Ging je er snel af of duurde het lang? Ja, in het begin had ik vast, ging best goed. En toen gooide ik me voor de eerste keer neer en toen pakte hij me in een houtgreep. Daar ben ik uitgekomen uiteindelijk. En toen is de wedstrijd even stilgelegd. Er was iets mis met de borden. Had ik even tijd om weer rustig te worden. Mijn lens was ik kwijt, heb ik gepakt. En toen na de ontbreking ben ik weer doorgegaan en toen vol goede moed. Maar hij was zo sterk, hij zette de schouder op in en ik blok hem, maar hij trekt me er gewoon overheen. Er zat niks meer in. Veel tijd om te evalueren hebben Koedam en Klaassen niet, want het volgende Sambo-event is al snel. Hierna gaan we naar Sochi, gaan we naar het WK senioren. En dan mag ik weer gaan proberen kijken waar we staan. En ik hoop in ieder geval dat het beter gaat dan de vorige keer. En dan in december is nog het EK Jeugd in Porec. En daar gaan we met een ploeg heen. Een goed resultaat in Rusland zou de sport in Nederland nog populairder kunnen maken. De sport zit momenteel enorm in de lift. Ik denk dat Sambo steeds populairder wordt. Vechtsport is sowieso populair. Judo heeft allerhande regels, Sambo is een stuk minder. Plus de Braziliaanse jiu-jitsu zijn heel veel mensen van gecharmeerd. Ja, en die mix samen met worstelen is eigenlijk Sambo, dus daarom denk ik dat er veel voor gaan kiezen. Nieuwsgierig naar de sport Sambo? Bij jouw touw op het Sint-Anne-terrein laten ze het graag zien. Al gaat